Woensdag staan deze hokjes weer klaar in alle stemlokalen. Maar dat gaat net zonder tarieting van meewerkers van de gemeente Tjierkstradeal. We hadden zo'n 23 locaties daar beginnen maken. En dat doen we met 2 ploegjes. Hier staan ongeveer 25 stemhokjes. En hekkelijke volle containers haast. En ja, er maar 3 per locatie komen, stemhokjes. En stembussen, dat hangt van de grootte van de locatie af. Bij de ene komen 4, bij de andere komen 2. Normaal werkt het kloosterman te jaren met zijn compaan Michael als onderhoudsmeewerker in en ongemeentelijke gebouwen. Maar de dagen rondom de verkiezings is het wat minder elektriciteits- en kluswerk. Ja, het is heel oors, maar ja, het is echt wel leuk even om zo'n tussen te doen. Ja, het verbruikt het bij wel. Ja, en je had eigenlijk nog wel een beetje verantwoordelijkheid in de zin van als je morgen het spul naar Del zetten, dan is er wel een probleempje. Dan is er een aardig probleem, ja. Nee, dat is zo, ja. Het is wel verantwoordelijk om dit bij te doen. De opbouw van alle stemlokalen neemt ongeveer 1 werkdag in beslag. Woensdag kan Elsen niet te stemmen voor de Tweede Kamerverkiezings.